Yo, what up, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Vandaag een nieuwe haircut tutorial. Vandaag ga ik mijn eigen haar opscheren. Ik gebruik hiervoor de Wall Magic Clip, die hebben jullie vaker voorbij zien komen. Ik heb alle producten die ik gebruik, die heb ik in de beschrijving. Dus dan gaan we nu naar de haircut. En vergeet niet te liken en te abonneren, want wanneer ik de 5000 abonnees haal, dan zal ik een Wall Super Taper weg gaan geven. Het kanaal groeit. Maar dan niet snel genoeg, dus deel ook het filmpje als je daadwerkelijk nog mensen hebt in je omgeving. Deel hem op Facebook, deel hem op Instagram, noem maar op. En dan zijn we sneller bij de 5000 abonnees op YouTube. En dan ga ik hem weggeven. So, let's go. Ik begin zoals ik in mijn andere video's ook bij, wanneer ik andere mensen knip, altijd even met de bovenkant even nat te maken. Ik kam dan het haar een beetje in model, zodat je eigenlijk al ziet hoe het kapsel eruit gaat zien. Dan begin ik de tondeuse zonder kammetjes en dan ga ik mijn eerste basislijn creëren. Dit doe ik geheel rondom het hoofd. En je kan zelf bepalen hoe hoog je deze basislijn creëert. Daarna pak ik kammetje 1 met de mensenblaad nog steeds dicht. Dat doe ik eigenlijk bij alle eerste kammetjes. En dan ga ik weer structureel, net zoals ik mijn eerste basislijn, probeer ik hem zo strak mogelijk rondom mijn hoofdje te creëren. Dus ik ga ongeveer een half centimeter boven mijn eerste basislijn zitten. Daarna pak ik kammetje 2 met de mensenblaad nog steeds dicht. En dan ga ik eigenlijk mijn tweede basislijn die ik heb gezet weer proberen te velen. Dus ik ga daar weer ongeveer een half centimeter boven zitten. En dit trek ik ook weer geheel rondom het hoofd en ik probeer zo consistent mogelijk de lijn te zetten, zodat ik niet dubbele of scheve lijnen zet. Daarna pak ik kammetje 3 en dan ga ik weer ongeveer een half centimeter boven mijn kammetje 2 zitten. En dat doe ik weer geheel rondom mijn hoofd. Ik probeer zo ook op deze manier, als je gewoon stap voor stap daadwerkelijk alle kammetjes afgaat, dan ben je echt een overloop aan het scheren. Daarna pak ik kammetje 4, nog steeds mensenblaad dicht. En dat doe ik eigenlijk grotendeels alleen aan deze kant, plus een beetje de achterkant van mijn kruin. Omdat dat eigenlijk het gedeelte is waar ik het langst wil houden. Zodat mijn haar aan de bovenkant natuurlijk aansluit aan de zijkanten. En dit is een beetje het resultaat zoals je nu ziet. Overal een rand, maar die gaan we nu langzaam laten overlopen. We pakken kammetje 0,5 mensenbladen dicht en we gaan een kleine scheppende beweging maken. Wat je kan zien. Op het moment dat je meer aan de achterkant komt, dus zoals je ziet, ga ik de tondeuse van meer van onderaf naar boven toe halen. Maar niet boven de basislijn. Daarna pak ik kammetje 1 met de mesbladen open en ga ik eigenlijk de volgende basislijn weer proberen te laten overlopen. Dit doe ik geheel rondom het hoofd, zodat de fade eigenlijk compleet wordt. Daarna doe ik kammetje 2 met de mesbladen open en ga ik eigenlijk, net zoals kammetje 1, alle stukken waar ik daadwerkelijk nog niet ben geweest, de randen, de basislijn die ik heb gecreëerd, die ga ik proberen te faden. Uiteindelijk aan de onderkant zie ik nog, heb je nog de basislijn. Dus ik doe geen kammetje op de tondeuse. Ik doe de messenbladen ongeveer 3/4 open, iets meer dan de helft. En dan ga ik eigenlijk de basislijn faden. Dan pak ik kammetje 1/2 en doe ik de messenbladen ongeveer 3/4 open weer. Ik speel daar heel erg veel mee. Dat kan je eigenlijk ook met alle andere kammetjes doen. Om ervoor te zorgen dat je de overloop-effect creëert. Ik probeer hem altijd rond de 3/4 te doen, ongeveer of de helft. En dan kan je precies de juiste overloop en de basislijn wegscheren. Daarna pak ik nog kammetje 0,5. Messenbladen weer 3/4 open, voor de helft open. Of helemaal open en dan ga ik eigenlijk de laatste basislijn die ik heb geschoren ga ik eigenlijk weghalen. Zo probeer ik gewoon stapje voor stapje alle kammetjes te pakken en een overloop te creëren. Daarna gaan we met de contouren, dus ik ga eigenlijk mijn nekharen weghalen. Bij mijn bakkenwaren ga ik de haartjes weghalen. Dat doe ik allemaal met mijn Andes Slimline Pro. En dat doe ik eigenlijk geheel rondom mijn hoofd om eigenlijk de contouren als eerst een beetje aan te tikken.
Daarnaast sprak ik ook mijn Andy Slimline Pro Trimmer om de lange haartjes van de voorkant en aan de zijkant van mijn hoofd weg te halen. Dit zorgt ervoor dat ik straks met het mes gemakkelijker mijn contouren strakker kan trekken. Voordat ik daadwerkelijk met mijn mes en mijn contouren strak ga trekken, probeer ik altijd even mijn huid een beetje nat te maken, zodat het scheren net iets gemakkelijker gaat met het mes, zodat ik mezelf ook niet openhaal. Ik trek dan met mijn andere hand trek mijn huid strak en dan haal ik met het mes haal ik gewoon de haartjes weg. Doe dit voorzichtig, neem hier de tijd voor en doe dit met beleid. Zo zorg je er ook voor dat je jezelf niet openhaalt. Nou, dit is het eindresultaat. Ik hoop dat jullie deze video weer leuk vonden. Vergeet niet te liken en te abonneren. En heb je een vraag, laat die dan gerust achter in de comments. Of stuur me een berichtje via Instagram. Bedankt voor het kijken en later.